Wat kun je nou leren van een high-end real estate project? 3800 woningen die gewoon hier zeg maar in Hoofddorp worden gemaakt. Hoe lang zijn je geleden zijn jullie met dit enorme project begonnen? Nou, dat is ongeveer ruim 3 jaar geleden zijn we ermee begonnen. Deze kantoorpanden staat meer dan de helft, staat al jarenlang staat dat leeg. En jullie hebben alles opgekocht. Ja. En nu ga je hier 3800 woningen maken. We willen zo snel mogelijk dit gehele project ook binnen 6 jaar realiseren. Dat gaat eigenlijk een totaal concept worden met ook allemaal winkels, horeca, noem het maar op. Het wordt echt een hele leuke wijk. Ja. Ik ben dus hier bij Studio B en dat is een samenwerkingsverband van een heleboel verschillende partners. Bribus voor de keukens, maar ook inderdaad Bos, Siemens, etc. En die werken allemaal geïntegreerd samen vanuit een design tool. De man of vrouw komt hier binnen en die gaat een huis kopen en dan moet hij de keuken hebben. Daar zie ik een contemporary keuken staan. Wat is het idee daarvan? In dit geval de contemporary keuken is de basiskeuken die je krijgt als je de woning koopt. Ja. Samen met een badkamer en een aantal andere interieurafwerking die er al in zitten. En op het moment dat je zegt van ik wil die gaan oppimpen, ik wil die echt helemaal leuk maken naar mijn eigen stijl, dan kom je eigenlijk bij ons in de pop-up store en word je geholpen door onder andere Jenna of Claudia en ga je uiteindelijk je keuken samenstellen. Dat doe je bij ons met een configuratietool. Een groot gedeelte kan je al online, in de inspiratiefase kan je al zelf doen, als een soort autoconfiguratie. Ja. En hier kan je het ook daadwerkelijk aanraken en voelen. Oké, en dan heb ik dus een standaard keuken en dan kan ik allerlei nieuwe keukens erbij doen in allerlei kleurtjes, met allerlei apparatuur, met wat zijn zo de opties? Ja, wij hebben natuurlijk wel een voorselectie gemaakt, want we willen geen keuzestress en we willen het ook makkelijk maken voor de kopers. Dat betekent dat we hier een aantal modellen hebben neergezet die veel voorkomen, die op het moment erg trendy zijn. Ja. En die kan je op elk component kan je die nog aanpassen naar je eigen behoeftes. Stel, ik wil een ander werkblad kiezen ten opzichte van het werkblad dat er al in zat. Kunnen we hier het hele assortiment terugzien. Alle verschillende kleuren en verschillende materialen die wij hebben binnen ons assortiment. En hetzelfde gebeurt met badkamers, interieur, betrokkenheid van allerlei brands. Correct. Het is, eigenlijk is het een soort platform waar je met meerdere aanmerken je woning kan stijlen. Mm-hmm. In de basis dus al helemaal voorzien van een basispakket. Ja. En wij gaan ervoor zorgen dat de koper nog meer tevreden naar buiten gaat. Oké, dus Demi de Zeeuw, die 10 jaar geleden is begonnen met dit merk, 100 miljoen euro omzet. Ik heb er nog nooit van gehoord. Jij wel? Ja. Ja, zeker. Ja. Ja? Nee, het is echt enorm tof, man. Ja, ja, oké. Dus dat soort mensen kennen het wel. Oké, en wat is je oordeel? Nou, dit is enorm gaaf om te hebben. Ja? Ja. Je wilt tekenen? Ik zou tekenen. En je kent natuurlijk allemaal Bolthoop, dat is een designkeuken, nooit van gehoord. Maar dan betaal je gewoon 40.000-50.000 euro en die wordt helemaal op maat gemaakt. Dus dat gebeurt ook. Dus de mensen hebben echt een beleving hoe het hier gaat worden. Ja. Met modelwoningen, alle informatie over de keukens, het sanitair, de maquettes. We laten films zien. Dus als de mensen hier komen, dan hebben ze echt iets van wow, dit, zo gaat het er dus uitzien. Hier hebben, omdat het ook echt een groot project is, willen de mensen het ook echt zien en beleven en voelen. Ja. En dat kan je hier ook echt.